Deze tekst heb ik 20 jaar geleden geschreven, toen ik theatervormgeving studeerde. Ik wil de zon goedemorgen kussen en de nacht goedenacht. Ik wil tomatensoep op de grond gooien en er dan heel hard in stampen. Ik wil heel veel lieve brieven. Ik wil rennen zonder moeten worden, springen maar dan nog hoger. Ik wil naar boven en naar beneden tegelijk. Ik wil regen die niet nat maakt, slapen in de sneeuw en dansen met de wind. Ik wil sokken om mijn oren, zingen in de trein, koffie met een rietje en praten over niets. Ik wil wortels in mijn neus, ik wil boeken zonder eind, mooie boeken zonder eind. Ik wil haren die niet doodgaan, nagels zonder randen en vaders zonder geloof. Ik wil breien zonder kijken. Koordansen op straat. Ik wil humor met een glimlach. Woede zonder ernst. Ik wil mensen zonder diepgang en oorlog zonder haat. Ik wil pindakaas met jam. Uren die niet duren. Bubbeltjes papier. Doodgaan zonder moeite. En bloemetjesbehang. En jammer dat niet alles kan. Ik ben Jesse, de zoon van Jozef. Lieve Jozef, er waren spaarzame momenten waar jij je vadersrol zo goed mogelijk probeerde te vervullen. Zo kwam je op mijn verjaardag altijd langs op je fietsje met een doos vol lekkernijen die je verzameld had. Waarschijnlijk over de jaren verzameld en gekregen van alle lieve mensen hier. Toen je aan de lijn van het voetbalveld stond bij een belangrijke wedstrijd hier om de hoek in Waardenburg, was ik apentrots. In deze gevallen kon je erbij zijn, omdat het paste binnen je eigen gestelde grenzen. Je mocht niet te ver weg van je kapelletje. Als het met de fiets te doen was, dan was het oké. Dit soort momenten zal ik voor altijd koesteren, omdat het het dichtst bij is geweest van een normale vader-zoon-relatie. Helaas maakte die grenzen het niet mogelijk om echt mijn vader te zijn. Zo kon je toen ik een half jaar in het ziekenhuis lag niet langskomen. Wat me nu ik erop terugkijk heel veel pijn gedaan heeft. Daar lag ik, 16 jaar oud, te vechten voor mijn leven. En terwijl je aan mijn bed had moeten staan, was je er niet. Jij was hier. Met alle respect. Naar de klok. Met alle respect aan het bidden. En je kon mij niet geven wat ik toen nodig had. Ik heb je toen en op veel andere momenten enorm gemist. Nu mis ik je alleen nog veel meer. En het doet me verdriet dat je er niet meer bent. Het doet me verdriet dat we het niet meer kunnen hebben over de pijn die ik voel. Het doet me verdriet dat we nooit meer een gezellige, warme kerstavond zullen hebben zoals we hier altijd in de schuur hadden. Dan kwamen we nog even bij elkaar met de familie. Voor jou is de cirkel rond. Het verhaal heeft het einde gekregen dat jij graag zou willen. Dat vind ik een mooie gedachte. En die geeft me steun in het proces om je los te laten. Rust zacht, lieve papa.